Schingeleboem. Het is al uit 1950, toen Felix Peters hofzanger was in Venlo. Maar hij stierf plotseling in 1963. Zijn zoon Maurice was nog maar net geboren. Al jaren spookte door zijn hoofd om nog iets met de klassieker van zijn vader te doen. Nou, dat is wel heel bijzonder. Mijn papa is verongelukt wie 3 maanden, dus ik heb het eigenlijk nooit gekend. Zo simpel is het eigenlijk. Maar die herinneringen zaten door mijn moeder en zeker door de familie Peters in Venlo altijd heel erg levendig gehouden. Het is in 2023, 66 jaar geleden, dat Felix Peters Schingeleboem op plaats zette. En met hulp van nieuwe technieken wil Maurice met zijn vader een duet opnemen. Dus de stem met allerlei toeters en bellen helemaal geïsoleerd, of zo mogelijk geïsoleerd en opgepoetst en weet ik veel wat. Zodat ze er een soort van duet van kunnen maken. Dat het ook echt, dat gaat weer wat de bedoeling was. Dat ik samen met mijn vader dat nummer kan zingen. Vastelovend, vastelovend, schingelen, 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 schingelen. Veel Limburgers kennen Schingeleboem van de opening van de jaarlijkse Boetegoede Boetezitting in Venlo. Ja, dat is een stuk wat ik me nooit gerealiseerd heb. Wel dat het nog leeft, maar dat het zo intens nog leeft, dat is mooi. Om de opname extra glans te geven, heeft Maurice Peters de hulp ingeroepen van zijn zingende achterneef. En laat dat nu net John Tana uit Maastricht zijn. Vastelovend, schingelen, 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 schingeleboem. Maar Maurice is eigenlijk een neef van mijn mam, dus dat is een beetje de familieband al. Er is een bloedband, dus John Tana is familie van Felix Peters. Dat is eigenlijk de revelatie van vandaag. Maar ik denk dat ik hem in een Maastricht kan doen, ja. Gewoon in het Maastricht, zodat de lui in Maastricht met kunnen zingen. Schingelen, schingelen, schingeleboem. Goed, Jos? Vaak man.